De Nederlander bestaat niet. De buitenlanders hebben het voor het zeggen en wij niet meer. We kennen een hondenbelasting. En waarom dan niet een hoofddoekjesbelasting, een kopvoddentax? Ik heb nog nooit iemand in Nederland horen zeggen dat hij zijn kinderen naar een zwarte school wil sturen. En wat het doet, is het in die wijken weer verdeeldheid zaaien. Ik vind dat wij als maatschappij, dat we moeten zeggen, nu is het genoeg geweest. Ik heb ook wel grote zorgen. Laat ze zelf op, ga zelf terug naar Turkije. Pleur op, zou ik in plathaag zeggen. Dat mijn vrouw en mijn kinderen worden uitgescholden voor hoer omdat ze geen hoofddoek dragen. Nederland heeft zo lang zichzelf omschreven, de Nederlander als nuchter. Een moslim heeft de baat, is een terrorist. Zo'n ding is wel eens maken, maar het is niet zo. We zijn zo langzamerhand een beetje een hysterisch volk aan het worden. Als ik merk dat iemand er echt iets tegen iemand hebt, omdat hij zwart is of omdat hij dik is of weet ik veel, ja, dan is hij voor mij natuurlijk. Het kan best zijn dat ik ook eens een keer heb gediscrimineerd, ja. Het zwart en wit, het komt niet in mijn hoofd op om het te zien dat iemand ja of nee een andere kleur heeft. Ik zie geen kleur is ook een ontkenning van de dagelijkse realiteit waar ik me in bevind alsgene die wel een kleur heeft. Nee, ik word niet gediscrimineerd. Ik voel mezelf knetterwit. Nou ja, ik ben gewoon kaas van binnen en van buiten. Maar je moet ook wel tegen een geintje kennen, vind ik zelf. Ik heb als artiest denk ik vooral gemerkt dat mensen mij complimenten geven omdat ik niet zo homo overkom. Nou, ik ben daar niet van gediend. Ik was op een hockeyfeestje en toen kwam een jongen naar me toe en die vroeg wat is je afkomst. En toen zei ik ben half Nigeriaans, half Nederlands. En toen maakte hij de opmerking, oh je bent wel knap voor een Afrikaans meisje. En wordt daar emotioneel en boos van. Maar ze bedoelen het echt als compliment en dat is het trieste. Het heeft wel 30 jaar geduurd voordat ik naar buiten toe erkende of wilde bekennen dat ik Joods was. Ik voel me echt wel blank, ik voel me echt wel part of my side. Je wordt gewoon in een hokje geduwd. Mensen zien je lopen en denken, oh, dat is een gevaarlijk Hells Angel of een motorrijder, weet ik veel, weet je hoe ik eruit zie. Dat je dan niet kijkt naar wie is dat, maar dat je kijkt naar... Bij welke groep hoort die persoon? Maar ik ben gewoon een hardwerkende jongen. Ik heb echt wel gehad in ziekenhuizen dat men in een soort kindertaal tegen mij sprak, omdat ze dachten dat ik geen woord Nederlands sprak. Ik denk als je blank bent, dat mensen wel denken dat je slimmer bent. Ik ben nu componist en ik schrijf voor ensembles, orkesten. Heden te dagen is het ook weer zo dat je natuurlijk niet weet wat er gebeurt als je op straat loopt met een kippeltje. Als er in een programmaboekje staat Arnold Veeman, ja, dan verwacht je een blanke man. En, weet je, dus dan klopt het hele beeld wel. Ik kan me herinneren dat ik een keer een zwarte vrouw aangenomen heb als kleuterleidster. Als ik bijvoorbeeld een applaus in ontvangst neem, ik heb één keer meegemaakt dat iemand mij in mijn jasje trok. Zo van, omdat het een zwarte vrouw was, moest ik er ontslaan. Toch word ik niet als 100% aangezien en dan bekruipt me sterk het gevoel van racisme. Omdat ik, hoe graag men dat ook maar wil, dat niet zo is. Ik had toen meer moeten strijden van ben je gek, ze blijft. Maar vertel mij alsjeblieft, wat is het dan wel? Wat is het dan wel? Denk goed na aan welke kant je staat. Denk niet wit, denk niet zwart. Denk niet zwart-wit, maar in de kleur van je hart. Maar in de kleur van jouw hart. De angst voor fundamentalisme, van welke groep dan ook, is terecht, denk ik. Islam is niet
koppen snijden, weet ik veel, vermoorden. En, dat is geen islam. Ik voel me niet bedreigd door het geloof. Ik voel me bedreigd door psychopaten, zoals IS. Als wij naar de synagoge gaan en het barsten van de koninklijke marechaussee met lange wapens, dan voel ik me wel heel veilig, maar het is belachelijk dat dit moet gebeuren. Islamofobie is gewoon meer geworden. Meer haat aan islam. Ik ben ook doodsbang voor de islam, natuurlijk. Ik bedoel, als er zoveel mensen binnen één religie mij eigenlijk het licht in de ogen niet gunnen, dan ga je soms wel eens afvragen. Maar dan is er ook een tegengeluid binnen de islam die veel verbindender is. En laten we die ook een stem geven. Ik heb geen probleem met homoseksuelen. Maar als ze maar niet aanraken, dat is, voor de rest heb ik geen probleem mee. Maar in ons geloof is het niet geaccepteerd. Vanuit de islam zien wij homoseksualiteit als een ziekte. Je bent zo geboren zoals je bent. En daar is niks aan te veranderen. En dan kan je zeggen, je kan een pilletje innemen. Dat is belachelijk. Kanker is toch ook een ziekte? Accepteer ik toch ook? Wat dit Nederland geeft is moeilijk. Er zijn namelijk heel veel waarheden. Je kan jezelf ook laten discrimineren. Je kan ook gewoon doorleven. En gewoon, straks krijgen we discussies over rendieren. Omdat de kerstman binnenkort komt met zijn knechten, wat rendieren zijn. Onze opdracht is om al die waarheden naast elkaar te laten bestaan. Denk niet wit, denk niet zwart, denk niet zwart.